Bijna traditioneel wordt in Mesch de Limburgs Landmarkt georganiseerd. Het weekend wordt geopend met het proeven van een speciaal voor deze gelegenheid gebrouwen bier. Daar willen we veel meer van weten. Dit is speciaal bier van of vuur Mesch. Kunt u zich dat uitleggen? Ja, dit bier is speciaal gebrouwen voor deze 2 dagen. Het is 100% gemaakt van Limburgse grondstoffen. Dus we hebben hier 30 boeren in deze omgeving die voor ons brouwgaars verbouwen. En de hop, dat komt zelfs uit de Rijmerstok, hoe morgen ook onder andere de hopfeesten beginnen. Ja, het is een zwaar bier, het is 7,5%, het is amberkleurig. En als we eraan ruikse fruit, en dat komt eigenlijk omdat het een bovengistend bier is. Boven de gistende bieren die ruiken altijd nog fruit, of dat nu abrikozen zijn of iets dergelijks. Maar dit bier moest je dus echt van genieten. Dit moest je dus echt niet gaan doordrinken als gewoon pils. Gewoon rustig genieten, dadelijk hier bij dat voortreffelijke eten wat we hier geserveerd krijgen. Ja, heeft ja. Nou, op onze gezondheid. Gezondheid. Later op de avond worden de gasten getrakteerd op een 3-landenbuffet. Rudy, een 3-landenbuffet. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Ja, een 3-landenbuffet is eigenlijk gebaseerd op de 3-landenregio. Ja, België, Duitsland, Nederland. Dus daar hebben we het op gebaseerd. En ook een beetje tot voor de variatie krijgen in menus. Tot ja, toch voor iedereen gaat te eten valt, wat hem smaakt ook. Nummer is het Belgisch dan? Het Belgische buffet is eigenlijk het koude schotel gebeuren. Dat komt daarin terug. En de frieten? De frieten die zien er ook, die zitten niet in een buffet, maar die zien wel het ganse weekend te krijgen in de originele Belgische frietkraam. Dus die zien wel aanwezig en die zien vanavond nog te krijgen. En de Duits? Het Duits zit op het soermoos, de braadworst. Dus die zit erin verwerkt. En alles wat duur verblijft is Hollands? Dat is Hollandse kost, ja. Hutspot, hè, noemen ze dat. Hè. De zondag stond zo wie altijd in het teken van de landmarkt. Daar waar voor iedereen wel gaat te beleven.